Welkom bij weer een nieuwe vlog. Ik ben nu onderweg naar de bus. Ik heb straks een huidplooimeting bij Anja van Geel, een van de diëtisten van Papendal. Dus gaan we eens kijken of het, hoe het erbij staat. We hebben net yoga gedaan voor de november herstelmaand op Papendal. We zijn helemaal zen ook. Ik ben nu op de RTC in Heerenveen. Hier ben ik begonnen en tot vorig jaar, tot de centralisatie hier gejudo'd. En dat ga ik nu in voorbereiding op Den Haag weer 2 dagen doen. Duimpje omhoog. Ik heb filmen. Even deze streamer filmen hier. Deze zuigzoomen. Kijk, komt van haar. Van de sas. Heeft het ook. In de vlog. Sascha, wil je nog wat zeggen voor je in de vlog komt? Zeg even wie je bent. Ik ben Sascha. Dat is het? Ja, dat is het. Oké, laat me zien dan. En hoe was dat? Wat zeg je? Hoe was dat? Geweldig. Ja? Ik moet even iets voor mijn best doen nu het gevoeld wordt. Welkom in de vlog. We zijn hier bij het... Tio. In Tio. De groep is aan het eten. En Margriet mag geen eten. Ik mag alleen filmen. Daar komt het eigenlijk op neer. Bas mag eigenlijk ook niet eten, maar hij heeft... Even goede eten. Ja. Nou, een bord met groenten. Kijk hier maar. Het mag er niet op, want het is een beetje slagroom. Ja, knip de goede stukjes maar. I saw I conquered, or should I say I saw I conquered, I came. This little chico on fire.
Probeer niet te blijven maaien, dus het moet iets langzamer achter elkaar en probeer gewoon aan te tikken. Iets langzamer aan elkaar, achter elkaar, tik aan. Tik aan, goed, tik aan. Tik aan, heel goed Jan Willem. Jan Willem heeft hem daar. Tik aan. Tik aan. En hij staat op veel. Dat was een dubbele. Zoals je ziet lig ik in bed. Ik ben net weer terug uit Heerenveen. Heb ik een paar dagen getraind. Bij de RTC Noordoost. Dus ik heb weer lekker met mijn oude trainer Edwin Steringa gewerkt. En morgen sluit ik de week gewoon af op Papendal. Maar nu ga ik eerst snel slapen. Welterusten. Ik ben weer in Lemmer. Dus ik ben ook weer met mijn zusje aan het bakken, koken. Ik ben een rode bietensalade aan het voorbereiden voor vanavond. En mijn zusje maakt ondertussen iets van wat nu. Een chai latte met amandelmelk. Oké, ik wil even de ultieme kitchen hack van mijn moeder laten zien. Een badmuts om je bijvoorbeeld de salade af te dekken. Hoe slim is dat? En zie hier het resultaat van onze chai latte. Lekkerer. Hallo, ik ben Lin. Hallo, ik ben Lin en ik ben even lekker thee aan het drinken met Margriet. En wat hebben we nog meer gedaan? Kwartet. Dan laat je kwartetten zien. Tadaa, wie dan? Al de kwartetkaarten. Alle kwartetkaarten. En ik had gewonnen, toch? Nee, ik. Oh, hoeveel had jij er dan? Zes. En ik had er? Drie. Wij zijn nu heel stiekem, want Lin, wat gaan wij doen? We gaan heel stiekem een chocolaatje eten. Oké, Lin gaat hem nu openmaken, stiekem. En die gaat niks tegen haar mem zeggen. Nee. Helemaal niet. Helemaal niks. Is ons geheimpje. Hé. Hey. Er zat nog een stukje in. Oh, hier ook in hoor. Nou, neem jij eerst maar een hap. Nu zijn we blij, hè? Ja. En Lin gaat vanavond ook nog... Met een lampion lopen krijgt ook nog allemaal snoepjes. Ja. Ik zeg tegen mijn moeder, ik ben alleen eens mijn kamer laten zien en kijken. Hallo, kijkers. Vergeet niet op ons kanaal. Geef een dikke vet een duim. En geef het niet op ons kanaal. Doei! Doei! Doei!